Tussen Den Helder en Texel legt PVN een nieuwe drinkwaterleiding. Op een diepte van 50 meter onder de zeebodem, 85 meter ten opzichte van het waterpeil, is de leiding beschermd tegen de getijden en erosie en is er geen risico op slijtage. Met de nieuwste technologie maakt PVN een gestuurde boring over een afstand van 4600 meter. Een stalen pijp wordt met grote kracht in de opening van het boorgat geperst. Om de leiding te leggen wordt vanaf twee kanten, Den Helder en Texel, gelijktijdig geboord. Geholpen door een mengsel van water en klei wordt onder hoge druk de eerste 1000 meter geboord. Mechanische boorkoppen leggen de resterende afstand af. De boorkoppen bereiken elkaar halverwege het marsdiep. Het gat wordt daarna ruimer gemaakt, zodat de waterleiding er straks doorheen past. Op een kilometer vanaf Den Helder worden de ruimers aan elkaar gekoppeld en samen uit het boorgat getrokken. Tot slot wordt de waterleiding in één keer door het boorgat gevoerd. Hiermee zijn de inwoners van Texel, ook in de toekomst, altijd verzekerd van voldoende schoon, helder drinkwater.